leven en je huid ook zo beweegt. En je huid ook zo beweegt. Weet ik ook dit niet meer. En zo is het goed, want straks zijn wij ook aan elkaar gelijk. Korte en lange golven beuken op mij. Ik ben een vrije zender, zeg ik. Vrij. Luister en kijk naar vrije nieuwsberichten op radioactieve vleugelen van gezang. Aap mij niet en nood mij niet mis. Ik wist, dacht ik van woorden alles, maar dan ook niet. Nu lig ik wakker. Straks weet ik ook mijn adem zwakker en het potlood korter en mijn hand in vingers uiteengevallen. Ik kies niet. Ik blijf één golflengte achter. Ik ben mijn vrije zender. Een dag is in mij opgestaan. Een dag lag op mij te wachten. En daar lieten we altijd een mare van stoken. En omdat onze volkstuin in Amsterdam-Noord ligt, noemden wij die Mare du Nord. En nou, dat was ook heerlijk. Een lelijke toekomst in te zien. Dan de ogen te sluiten en via dat atoomtijdperk een vie en rose te dromen. Geen trots. Geen ondwingbaar chauvinisme is het. Die aan deze beperkte kring een toekomst kenbaar maakt. Die niets anders dan afschuw kan wekken. Dit is het eeuwige leven. Dit ogenblik dat leeft als alles beweegt. Al wat leeft, beweegt. Alles wat beweegt, leeft. Leeft mee. Blijf bewegen. Wie niet overal van binnen buiten beweegt, kan niet zeggen dat hij leeft. Maar moet hij dan ook praten? Misschien moet ik dan pist worden. Alleen wat ik weet is dat ik heb genoeg van deze mond. Deze mond die me gevoed heeft al die jaren, die mensen gezoend heeft voor mij en heel wat andere dingen probeert.